Welkom bij Signé Clinics. Ik ben Nastja Hendricks, een van de cosmetische artsen van deze kliniek. Ik wil je vandaag iets meer vertellen over hangende oogleden. Hangende oogleden kunnen niet alleen ontsierend zijn, maar je kan er ook klachten van ervaren. Sommige mensen vertellen ook dat ze klachten hebben van hoofdpijn, zware oogleden, drukkende oogleden of zelfs dat de ogen wat sneller dichtvallen in de avond van vermoeidheid om het de hele tijd open te houden. Daarnaast kan je ook rimpels krijgen in je voorhoofd omdat je de hele tijd gaat compenseren om grotere ogen te creëren. Hangende oogleden kan je oplossen door middel van een kleine ingreep. Dat is een kleine operatie waarvoor je op de dag zelf naar de kliniek toe komt. Waarna je na ongeveer een uurtje weer de kliniek kan verlaten. Je gaat dan naar huis met een hechtingje met pleistertjes erop en na een week kom je terug om de hechtingen te verwijderen. Je ziet dan al een mooi resultaat, maar het duurt ongeveer 3 maanden voordat je het eindresultaat hebt en het littekentje minder zichtbaar wordt. Hoe lang het resultaat aanhoudt, dat is een beetje afhankelijk van jouw huidveroudering. De meeste mensen